Doet hij het al? Ik bemoei me nergens mee. Ik denk, hou de klep dicht. Natuurlijk doet hij het al. Ik was dat die man zit weer in zijn lach in te houden, die man. Ik ben bij mij staat er nog niks van opnemen, dus. Hij is aan het opnemen. Bij mij staat dat Tim neemt het gesprek op. Ja. Ja. Dit gaat niet goed. Nee, ik wist al dat hij aan het opnemen was, maar ik dacht, ik wacht even tot jullie gaan keihard gaan lachen of zo. Oh ja, even een oproep naar Daniel. Wegblijven alsjeblieft. Geen hackers. Oké. Welkom in ProCast, de Wie is de Mol podcast van Wie is de Mol Pro. Ik bespreek de afleveringen en alle andere belangrijke informatie over Wie is de Mol met Dinant van WDM2023 Inst op Instagram. Zonder streepjes. En Arjan van Mollejagers op Instagram. Hallo. Welkom bij ProCast weer. Hallo. Wat vonden jullie van de aflevering, jongens? Dat was mijn vraag, Dinant. Super saai. Sorry, mag ik niet zeggen. Super saai. Het was best leuk. Ongeacht, ik heb best wel zitten lachen met de bepaalde stukken erin natuurlijk. Maar de opdrachten waren een beetje eenzijdig. Ja. Het spektakel kwam pas op het laatst met de plot twist. En verder rest was het denk ik gewoon standaard opdrachtjes. Ik kreeg een beetje aflevering 2 vibes van vorig seizoen. En dan ook nog even te bedenken dat dit seizoen al veel eerder in voorbereiding is gegaan. Echt al, volgens mij echt 3 jaar geleden of zo gingen ze al in voorbereiding met dit seizoen. Dus dan vind ik het wel knap dat deze aflevering dan vrij lager niveau geschaald is dan vorige afleveringen. Niemand zegt wat. Ik denk, Dinant gaat nou wel zeggen. Ja, nee, daar ben ik het wel mee eens. Het is dat die plot twist nog kwam, want anders dan was het, ja. Voelde je nu aankomen de plot twist trouwens? Ja, wel een beetje, want wat ga je met die kisten doen? Wat zit er in die kisten wat zo bijzonder is? Er kan een joker in zitten voor zo'n grote, zware kist. Maar had je verwacht dat daar de stoelen in zaten dan? Nee, dat niet. Nee. Dat niet. Dat moet ik heel eerlijk zijn, dat niet. Ik wou wel zeggen, ik denk als je dat wist, dan vind ik het wel knap. Ja, maar ja, alsnog een beetje gek. Het was trouwens wel een timing van mij om die vrijstelling in deze week openbaar te gooien en onze grote vriend Daniel heeft de vrijstelling. Ja. Ja. Ja, dat is best wel knap. Dat is knap van je, Arjan. Ja, en dan de eerste hint. Ging over een grot, toevallig. Dus kan wel een beetje iets verklappen. En die had ik al van de week gemaakt. Dus hey, hoe kan het, hè? Beetje een voorgevoel. Dukkie, hoe weet jij dat allemaal? Ja, ik zou het niet weten. Sommige dingen mag je niet over praten, hè? Jij had toch een... Nee, grapje. Nee, ik weet niks, jongens. Ik weet net zoveel als jullie en ik zit net zo hard te zoeken als jullie. Oké. Nou, nu komt natuurlijk weer dit standaard zinnetje. Hints en theorieën gaan zoals elke week rond via sociale media. Nu komt er een vraag, Arjan. En daar moet je waarschijnlijk heel lang over nadenken. Wie verdenk jij? Zo, wie zou dat dan Even nadenken hoor. Niet Jurre. Geen Ranomi. Nabil gaat niet meer. Nabil gaat niet. Sarah. Ron kan nog terugkomen. Dat kan nog steeds trouwens. Dus ik denk dat ik toch maar voor Daniel ga. Ja? Huh? Daniel? Ja, ik ga voor Daniel. Daniel was er alleen in de vorige aflevering. Nee, maar ik bedoelde de Daniel van de vorige aflevering, Arjan. Hoezo van de vorige aflevering, Daniel? Je weet wel, die leider. Oh, die Daniel! Ja. Die was ik even vergeten, Tim. Wie denken jullie dan? Ik verdenk zelf... Ja... Wie verdenk ik? Ik weet het gewoon niet. Ik weet gewoon niet wie ik verdenk. Ja, jij zit te twijfelen tussen Jurre en tussen Daniel, hè? Ja. En waar zit jouw twijfel? Overal en nergens. Hoe heet het? Jurre wordt het meest verdacht van heel Nederland. Daniel verdient het meest van de hele groep.
Jurre wordt heel verdacht in beeld gebracht bij alles, eigenlijk bij alles. Daniel is vervolgens heel fanatiek in beeld, maar toch ook weer niet. Ondertussen, dat is gewoon mijn twijfel. Heb je de laatste in meegekregen die ik net deelde? Nee. Er zit een loop in de leader. Een wat is? Een loop. Een loop. Oh. En wat heeft Daniel voor prijs gewonnen? Een loop in 2019 voor zijn carrière. En die loop is te zien bij het koor. Voor Daniel. En als je goed kijkt in het koor, zie je ook dat het koor dubbel wordt afgebeeld in een ronde vorm. En die ronde vorm is een loop. Ja. En Dinant zit nou echt te kijken van, hou op jij met je hints. Maar hey, trouwens, alle credits gaan naar wieisdemol.nl, want daar komt hij vandaan. Oh ja, ja. En Dinant, wie verdenk jij? Nou, ik verdenk Jurre, maar ik vind het ook weer, omdat hij nu bovenaan staat in Nederland, denk ik ook weer, ja, zal het hem wel zijn. Maar wie is het anders? Anke. Gaat hij weer met z'n anker. Maar Naomi ook weer. Ja. Nee. Ja. Nee. Nee. Gewoon iedereen behalve... Weet ik veel, wie zijn er nog? Iedereen behalve... Sorry. Ik weet het niet. Sorry kan het ook gewoon makkelijk zijn, hoor. Nee. Jawel, weet je wat me opvalt bij Dinant? Hij wil Daniel gewoon niet noemen. Hij wil het niet. Hij wil het niet. Nee, ik wil het niet. Het zou zo mooi zijn als hij het is, maar ik hoop het gewoon niet. Maar het zou, ja. Ik vind het ook knap, want ik krijg de laatste tijd krijg ik alleen maar DM's in mijn Instagram over Daniel hints. Alleen maar Daniel hints. Ja. Dan denk ik zag zelfs ook onder een post van jou, Tim, dat iemand had gereageerd. Ja, ik zag echt hele goede hints op mollenjagers. Ja. Naar Daniel. In de koeienletters ging dat opschrijven. Ja. Kom niet van mij, hè? Kom niet van mij. Dat is de harde Arjan. Kern die mij volgt. Dat is de harde kern die mij volgt. Oh, ja. Nou, we hadden opdracht 1 natuurlijk. Of nou ja, opdracht 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, zo kan je er ondertussen wel over praten, ja. Ze gingen een roadtrip houden. Nee, dat gingen ze niet doen. Ze gingen eerst een test maken. 15 vragen. Ja, wat vonden we van die test? Het viel op dat Anke natuurlijk een beetje als laatste klaar was. Maar wil je als mol als laatste klaar zijn en dan de auto's kiezen? Nee. Nee. Als eerste. Ik denk dat je als mol zelf wil je wel snel klaar zijn, denk ik. Ja. Maar kun je ook een beetje kijken in welk groepje je wil. Ik denk niet dat je helemaal als eerste wil, maar ook niet als laatste. Nee. Want dat valt ook weer op als je als eerste klaar bent. Want je hoeft toch als mol niks in te vullen. Ligt eraan of je in auto 24 wil zitten. Auto 24? Oh. Ja, heb jullie niet naar het kenteken gekeken? Ja, ja, ja. Er staat ja, ja. 24 op. Ja, klopt. En wat zoeken wij? De 24ste mol. Mm. Mm. En die zaten er in de 24ste auto. Voor Dinantse tunneltje. Anke. Daniel. En? Sorry. Vind ik nog wel een goeie eigenlijk. Ja, en dan maakt Daniel natuurlijk nog het MOL-gebaar. Wat door Wie is de Mol, laagstreepje... Nee, Wie is de Mol, hints, laagstreepje, NL is gevonden. Al die fan-accounts. Oh, al. Maar ze hebben ook allemaal dezelfde naam. Ja, sommige met de puntjes, sommige een onderscore. Ja. Het Dinant met streepjes. Nee, niet meer. Maar iets anders over die testen. Ja. Is jullie niet opgevallen dat als ze daar de huis uit komen lopen, loopt de hotel, Milner Hotel, dat Daniel eerst achteraan loopt, dat hij een plekje zoekt en dan gaat hij net iets naar rechts, gaat Nabil eigenlijk net iets ervoor, blijft hij achter Renomi even lopen, haalt hij Renomi in één keer snel in om aan de juiste tafel te zitten dat niemand er bijna zicht op heeft. En één keer is iedereen stil. Ja. Want welke tafel was nu het gunstigste om te gaan zitten? Niet het midden. Waar, wacht. Het voor de test. Ja, met de test. Oh. Daar waar iedereen bij zat. Oh. Oh. Dat bedoel ik. Ja, nou. Waar zou je dan gaan zitten? Ik denk op de buitenste ringen.
omdat je dan het meeste zicht hebt op de rest van de kandidaten. En de mol wil natuurlijk niet ontdekt worden dat hij de test eigenlijk maar een beetje half aan het invullen is. Die is sterk, die is heel sterk, ja. Dus hij moet een beetje aan de buitenkant blijven, en waarvan iedereen een beetje een zicht weg tussen draait. En dan erbij, Daniel zat natuurlijk op Jurre. Nou, en waar gaat Daniel in de auto? Eigenlijk wederom niet bij Jurre. En dat vind ik ook echt opvallend. Of ja, hij heeft gewoon heel veel voorkennis al vanaf aflevering 1. En hij weet zeker dat Jurre de mol is. Dan hoeft hij er niet meer bij te zijn. Maar het kan ook zijn dat hij gewoon de mol is. En dat het hem ook niet interesseert dat hij bij Jurre zit. Nee, kijk, dat stukje over Jurre, dat Daniel Jurre verdenkt, vind ik weer heel erg verdacht naar Jurre toe. Ja, hoe ga ik dat leg dat eens uit. Nou, Daniel die zit dus op Jurre. Dat zegt hij in zijn biecht. Volgens mij vult hij ook een testvraag in op Jurre. Weet ik niet zeker meer, maar volgens mij wel. Vervolgens, kom op. Bij Daniel komt geen testvraag in beeld. Een eerdere aflevering. Er was ergens een keer dat hij een testrecht invulde op Jurre. Maar hij knikt. Anke die vraagt op een gegeven moment, ben je wel zeker van je zaak? Want dat stond op die kisten natuurlijk in de eerste opdracht. Of nou ja, de tweede deelopdracht, weet ik veel. In die hele opdracht stonden op kisten, ben je zeker van je zaak? Dus Anke die zegt op een gegeven moment, ben je zeker van je zaak? En toen zei Soy van, nou, we kunnen er bijna wel van uitgaan dat bijna niemand zeker is van zijn eigen zaak. Totdat Daniel ineens toch heel erg gek gaat soort van knikken. Ja, ja, dat vond ik echt heel raar. Maar moet je dat zien dat hij weet dat hij zekerheid heeft? Of heeft de mol gewoon altijd zekerheid? Ja, dat kan ook inderdaad. Dat hij altijd zekerheid heeft. Maar ja, dan heb je ook weer hetzelfde als dat Soy gaat proosten op de mol en dan zegt Anke, thanks. Klopt, maar dan wordt weer ingeleid door de mol. Ja. Dan kan je van drie kanten bekijken. Daar ben ik eigenlijk alle drie wel een beetje verdacht. Soy, Daniel en Anke. Ja, ja. Heel lastig vind ik die hoor. Want ik heb die nog een paar keer terug zitten kijken. Maar eigenlijk doet de inleiding doet Daniel. Soy die maakt hem af. En Anke die kopt hem in. Ja. Zo kan je het een beetje zien. En het wordt wel vol in de montage gebruikt. Ja. Ze hadden ook niet per se dat geproost in de montage hoeven te doen. Ja, en dan denk ik aan vorig seizoen. Vorig seizoen aflevering 1, geloof ik. Proosten ze ook, hè. Proosten ze op 0 euro en die werd ingeleid door Sahil. En dan kopt eigenlijk Everon hem weer. Even wel. Nee, volgens mij is Sahil die het eerst zei en Everon die kopt hem af. Oh. En Freesia die was er toen ook nog bij. Oh ja. Nou ja, in ieder geval, dat dus. Misschien de finale, jongens. Misschien de finale. Is de proost op de finale al? Oh ja. Oh, heb je de finalisten staan? You never know. Nee, maar wat ik dus ook wel... Volgens mij zei Jurre namelijk ook in zijn testresultaten, maar dat weet ik niet 100% zeker. Het kan zo zijn dat Jurre op Daniel zit. Want als Jurre op Daniel zit, dan zijn ze dus beide weer verdacht. En dat Jurre dan gewoon eerlijk is geweest aan die tafel daar toen hij zei van, maar de meeste zit op Daniel. Ja, bijvoorbeeld. Hmm. Maar ja, hij is wel een eerlijke jongen. Hij komt wel zo over. Nou, daar komen we zo meteen ook nog even op aan het einde. Want dan wil ik jullie even wat laten horen. Goed. Opdracht 1.1. Daniel. Gaat hij over eieren? Dan gaat hij over eieren lopen. Daniel die sloopt meteen een ei. Meteen. Echt gewoon gelijk. Sloopt hij een ei. Zou je dat doen als mol? Ja. Ja? Ja. Nou ja, ik vond het heel gek. Want bij het andere groepje, toen zij die opdracht gingen doen, dat was dus eigenlijk opdracht 1.3. Als ik het goed heb. Want ze gingen switchen van opdrachten en zo. Maar bij het andere groepje gingen ze eieren kapot maken. En toen mogen ze gewoon doorlopen. Dat is dan toch net zo makkelijk. Het was ook gewoon veel makkelijker. Ik denk dat hij daar ook een beetje aangaf. Van iedereen was dan voorzichtig met die eieren. Maar in principe waren die eieren eigenlijk niet nuttig. Als je er maar twee heel hield. Want die twee die had je weer nodig om die overkant te halen. Met als jij de eerste twee had gehaald, dan moest je de oversteek maken. Nou, daar had je eigenlijk maar twee eieren voor nodig.
En dan kon je de hoek om. Maar in principe waren heel die eieren nutteloos. Ja. Ja, maar dan vind ik het daar dus verdacht, want... Maar jij bedoelt, als je het rondje wilde afmaken, dan moest je weer eindigen bij die eerste twee eieren. Nee, als jij de eerste twee planken had gelegd, dan had je even die twee eieren nodig. Wat Sawyer ook heel mooi aan het rollen was. En dat Daniel weer daartussen komt, weet je wel, en die eieren rolt weer weg. Ja, dat vind ik ook een... dat vond ik ook verdacht. Maar ik bedoel meer van, waarom zou je dan als mol een ei slopen? Om gelijk, denk ik, een beetje de boel op scherp te zetten. Maar en hij sloopt de allereerste en de laatste staat hij op. En dat is ook wel weer iets moois in de Bijbel. En hij is natuurlijk, als vorige aflevering als priester, de eerste zullen de laatste zijn en de laatste zullen de eerste zijn. Dat is een mooie uitspraak weer. Ja. Ik snap je, maar bijvoorbeeld, waarom zou je als mol... Kijk, ik denk juist dat als je als mol juist helemaal panisch gaat lopen doen van we mogen de eieren niet breken, dan duurt het alleen maar langer. Ja, je kan ook gewoon, als kandidaat zijn, dan kun je ook gewoon heel slim zijn. Gewoon al die eieren slopen en eroverheen lopen. Dan ben je gewoon in één roetje ben je klaar. Ik snap wat je zegt, maar in principe is tijdverlies toch degene wat de mol wou. Ja, maar dan sloop je dus juist eieren, lijkt mij. Ja. Als kandidaat zijnde dan, hè? Want als kandidaat wil je zo snel mogelijk verder lopen. Maar het is toch ook een grappig effect, hoor. Hij doet het gewoon voor hun neus. Hij doet het gelijk zo opzichtig. Hij stapt gewoon echt op de zijkant. Het is gewoon, ja, dit is gewoon Daniel ook een ken. Kijk, Daniel weet echt wel dat hij in het midden moet staan om de kracht van de eieren te kunnen begrijpen. Dat is wel. En dan gaat hij daar op de zijkant staan. Ja, ik vond dit zo weer zoiets grappigs. En je hoorde Anke ook, Daniel. En daarin denk ik ook dat Anke gewoon eigenlijk best wel Daniel verdient. Nou, volgens mij, hè? Het bondje, hè? Bondje. Ja, ik denk toch dat Anke best wel ver in het spel kan gaan komen nu. Ik zie het gewoon terug. Ik zie dat Anke een beetje de omkeer heeft gekregen. Ze zit er bovenop, ze stond een beetje toe te kijken deze aflevering. Ze betrapte Daniel, dat is volgende opdracht in ieder geval. Ze betrapte Daniel in ieder geval. Ja, maar we horen die nog niet zoveel. Wat heb jij erop toe te voegen, Ja, sorry. Nou, verdedig de ankertunnel. Verdedig de ankertunnel. Ja. Kom. Ankertunnel. Zij had ook een ei gebroken. Ze was volgens mij echt bij de tweede plank of zo. En toen stapte ze ook direct van de plank weer af. Dus toen moest ze weer opnieuw. Dus zat ze ook weer tijd rekken. Ja, ben ik helemaal met jou eens. Maar ja, dat deed Nabil ook. Ja, een beetje op een onhandige positie. Ja, dat allemaal, is ook wel zo, maar ja, alsnog. Maar kijk, weet je, stel Nabil was niet afgevallen, dan was dit meteen een thumbnail geweest van alle YouTubers van Wie is de Mol. Ja. Nabil stapt van plank af. Ja, zeker weten. Molle actie. En dan alsnog de... Oh nee, ze haalden de opdracht niet, hè? Nee, klopt. Wie haalde de opdracht niet? Welk groepje nou ook weer? Die van Jurre. Jurre, Nabil en Ranomi. Ja. Ik dus vond die... Jurre tijdens die planken... Ranomi die stond erop volgens mij. En die was echt de hele tijd gewoon aan het gillen. Gewoon van wel voorzichtig doen en ja. Ik vond Jurre best fanatiek. Ja, ja. Maar misschien een beetje te fanatiek. Maar hij weet al dat er... Hij weet al dat er kisten gaan gekocht worden. Kijk, stel Juris de Mol, dan weet hij al dat er gaan kisten gekocht worden. Dus ik hoef niet zo heel veel te mollen in deze eerste opdracht. En dan nog gaat het fout, maar dat komt eigenlijk door Nabil. Zegt hij goed. Ja. Maar goed. Maar wat vinden jullie er dan van dat het groepje van Daniel en Anke en... Sorry. Het geld pakte dan? Zit daar dan de mol tussen of niet? Doordat hij het geld heeft gepakt. Nou, ze hebben uiteindelijk, volgens mij, hun groepje heeft 2 keer geld verdiend, toch? Ja. €2000. Maar dat is er ook weer uit. Juist. Ja, en dat vind ik dus weer weer gek. Want deze opdracht heeft eigenlijk helemaal geen nut gehad. Nou, ik krijg heel vaak in mijn inbox... Oh, sorry.
ik krijg heel vaak in mijn inbox te horen, ja, Daniel had daar het geld kunnen laten liggen, dus ja, hij is de mol niet. Ja. Vind ik een beetje makkelijk, maar... Ja, ik denk wel dat de mol sowieso geen kist wil. Ja, ja. Want anders moet je bij de eliminatie, moet je dan weer helemaal gaan acteren van... Hoe bedoel je? Een stoel. Van je groepje. Het lijkt me niet dat jij als eerste van je groepje een stoel wil. Nee, gewoon helemaal niet. Want dan word je ook weer in de focus gelegd bij de eliminatie. Mm-hmm. Nu word je ook al in de focus gelegd dat je niet de eliminatie doet, maar... Ja. En wat ik nog steeds heel grappig vind... volgens mij hebben wij nog steeds niet als kijker het scherm gezien van Daniel. Nee, ja. Dat is 6 afleveringen. Klopt. Gewoon niet. Klopt. En het is weer de 4e persoon die afvalt. Ja, klopt ook. Ja. Dus, tot nu toe, ja, alleen aflevering 4 niet. Maar er is wel een logische verklaring voor, hè? Daniel is natuurlijk geen acteur. Zoiets kan je niet zomaar spelen als je een testuitslag krijgt. Nee, oké. Okay. Dus het is wel ideaal natuurlijk om de mol nog een scherm te geven. Ja, ze hadden een risico genomen. Ja. En ik geloof ook niet, als je nou dadelijk een scherm kijkt, dat eerst scherm rood is. Dus nee. Stel, hij krijgt nog een scherm, dan wordt het nog wel een keer groen. Dus finale gaat hij sowieso halen. Ik denk zelf dat Soy en Jure ook de finale gaan halen. Ja. Ik denk echt dat die drie in de finale komen te staan. Soy werd in het begin al heel verdacht gemaakt. Jurre wordt nu heel erg verdacht gemaakt. En waarschijnlijk wordt Daniel ook nog wel iets verdachter naarmate het seizoen verder loopt. Denk ik. En genoem je dan eruit? Ja. En waarom? Trouwens. Ja, dat ligt er ook maar weer net aan waar Anke op wie Anke zit. Want Soy, die had een paar afleveringen geleden in een biecht gezegd dat hij op Daniel zat. Dus stel, iedereen zit op Daniel en Daniel is de mol, ja, dan gaat iedereen door. Dan gaat Soy en Jurre gaan dan door. Ja, ik heb zelf ook me vast aan een voorspelling die ik heb gezet. Ik zat ook nog een beetje te twijfelen, maar ik blijf bij Soy, Renomi en Daniel. En dat Jurre en Anke nog gaan afvallen. Ik hoop niet dat Jurre gaat afvallen. Ik denk dat Anke ook wel in de finale komt. Ja. Of ze moet echt all-in gaan. Maar ik weet het niet met Anke. Dus ik hoop het wel hoor, ik gun het er wel. Want ze is wel echt een pintere dame. Ze heeft me echt doen verbazen. Ze is echt losgekomen naar die geldkoffers. Maar laten we even doorgaan naar de volgende deelopdracht. Ja. We doen een hoofd in de grond. Ja. Zodat we lijken op een struisvogel. Ja, struisvogel. Ja. Waar komt dit vandaan, deze opdracht? Hekken! Check niks. De mol steekt zijn hoofd onder de grond omdat hij graag weer terug wil naar zijn holletje. Ja, dat zou zo maar eens kunnen, maar ik zie meer struisvogelpolitiek en de hekken die moet alles melden als er een keer iets met cybersecurity wordt gedaan. Dat is een regel in die wereld. En dat eet allemaal struisvogelpolitiek. Dat is echt geen grap hoor, Tim. Je kan het opzoeken. Ik neem je ook gewoon serieus, maar het is meer van... Ja. Ja, wel. Wederom met hacken en IT. Wat valt hier aan op? Soy steekt zijn hoofd niet in het zand. Hm? Of nou ja, in het zand, in het gat van de struisvogels. Oh, hij dat zeg je wel goed. Hij coördineert alles. Ja. En bij het groepje van Soy en Daniel gaat het wel flink slecht, want boom, klaar. Het was echt een hele snelle beslissing van beiden. Ja. Dus dan heb je ook wel weer Daniel die best maar wel Anke, die was eerst... Ja. Maar Anke die vond het eerst oké dat ze één kozen en toen was gekozen, ze had geen geld in. En toen zei ze in één keer een overhaaste beslissing. Klopt. Dat vond ik ook raar. Eerst ga je er akkoord mee en daarna vind je het een overhaaste beslissing. Ja. Ik vond wat Tim zei wel een goeie. Dat had ik nog niet zo bekeken. Maar, nu ga ik nog iets zeggen. En dat heeft dan weer te maken met Jurre. Want weet je, Jurre die blijft ook knagen. Toen zij die opdracht gingen doen... is er niet gecontroleerd door de andere kandidaten in elk gat. Jurre is niet gecontroleerd door de kandidaten. En daar is het fout gelopen. Ja.
Tenminste, maar dat was bij die andere groep ook. Ze controleerden elkaar gewoon heel slecht. Klopt. En ja, dat is zo dom. Maar dat is ook, je hebt maar 15 minuten, hè? Ja, oké. Okay. Maar... dat kun je niet echt controleren. Is er ooit een keer gezegd dat je na de opdracht niet nog in dat gat mag kijken? Mm-mm. Nee. Nee? Ja. Ja, dat is zo. Het lijkt me wel dat je dat gewoon... Jurgen zei dat ook, want wat hadden ze? Nou, klampjes of zo. Die ja, dat klampjes. Jurgen zei dan dat je die in de mond moest doen om zo te kunnen kijken. Zodat je die dingen kan communiceren. Ja. Ja, maar dat vond ik ook sowieso gek. Ze gingen roepen naar elkaar. Ja. Ja, ik vond dat groepje juist overtuigend een goede tactiek maken in ieder geval. Ja. Ze deden heel netjes per onderdeel deze alles afgaan. En ongeacht dat hun nou fout zitten, waar dat nou fout is gegaan, I don't know it. Ik denk eerder bij Ranomi als dat bij Jurre fout is gegaan. Niet lastig. Ja, omdat Ranomi een beetje daar de overhand... Dat vind ik wel makkelijk. Wat ik nog wou zeggen, Ranomi maakte daar de overhand. En normaal blijft ze altijd op de achtergrond. Dat vond ik wel in één keer verbazingwekkend. Dat Ranomi in één keer uit de schulp kwam, hè? Ja. Daar kan ik ook wel iets van begrijpen. Maar iets anders in die andere groepje. Is jullie opgevallen toen Daniel de hoofd in het gat stopte dat er één foto schuin hing? En precies die foto is degene foto die de goede was. En hoe ik dat gecontroleerd heb, is door bij de anderen in groep te gaan kijken waar de verschillen zaten, en de verschillen dan een beetje op te schrijven, dan kan je zien dat de schuine foto die schuin hing, ja, eigenlijk de goede foto was. En dat is misschien wel eens een sign van de makers geweest, om een signaal te geven. Mol, ga als eerste, ga de gat in, en kijk in dat gat welke foto er schuin hangt, en dat is de foto die je niet moet noemen. En daarom denk ik ook dat Daniel weer die fanatieke Daniel speelt, duik daar als eerste dat gat in. Ja, en niemand controleert hem. En over fanatieke Daniel gesproken, dan gaan we even een opdrachtje verder. Daar gaat hij natuurlijk heel snel al die pijlen vangen. Anker staat. Beetje te chillen op de achtergrond. Van, ze zoeken het maar uit met z'n tweeën. Ja. Als mol kan je heel slim zijn en er gewoon voor zorgen dat er heel veel pijlen worden verdiend. Zooi schiet ze af, behalve één. Vervolgens schop je dat andere ei gewoon even aan de kant. Of zie je niet. En daar zit dan uiteindelijk het geld in. Ja. Het zou een goede actie zijn geweest van Daniel. Maar toch vind ik het best een groot risico van Daniel. Dat hij het doet zo. Ja. Maar hij is zo. Ja, oké, maar alsnog. Ik vind het toch een heftige... als mol zou ik dat niet doen. Hoezo niet? Hij is toch zo. Als mol zou ik degene zijn die zou schieten. Ik zou niet zozeer de pijlen vangen, ik zou gaan schieten. Niet als je weet dat het ei met het geld er al af was geschoten. En dat zag je ook gebeuren. Toen Soy het geld er al afschoot, ging hij in één keer de fanatieke Daniel spelen. En dan probeert hij op het laatst nog dat ei een beetje weg te moffelen. Dat is dan mislukt. Ja, oké, maar als je begint met deze opdracht en je kan ervoor kiezen om te schieten, om de boog te pakken, dan zou ik als mol gaan schieten. Ja, dan kan je alles eraf schieten, behalve dat ene ei waar het geld in zit. Ja. Dat lijkt mij een betere positie. Persoonlijk. Ja, of niet. Daniel is gewoon zo. En dan springen we heel even naar de test. De laatste 5 vragen. Want dan wil ik nog heel even mijn jurre-tunnel eventjes uitleggen. Ja. Soy. Kom maar door. Die heeft het namelijk niet over Daniel. In de biechten, deze aflevering. En hij vindt het heel knap dat hij door is uiteindelijk, want hij had verwacht dat Nabil de mol was, volgens mij, uit bronnen. Nou heeft hij in de montage, heeft hij op een vraag ingestemd, hoeveel eieren heeft de mol eraf geschoten? Daar heeft hij op geantwoord dat de mol 1 ei eraf heeft geschoten. 1 ei eraf heeft geschoten. En Jurre, die schoot 1 ei eraf. En Daniel niet. Ja. Soy, meer dan 1 natuurlijk. Ja, hij zelf. Maar dat is een ander iets. En wie schoten er nou nog meer? Nabil zelf. Nabil zelf. Nabil zelf. En Ranomi ook.
Dus dan zie je dat Soy eigenlijk op Nabil zat, maar tegelijkertijd ook een beetje op Jurre. Hoezo? Hij moest gokken. Gokken? Ja, dat zei hij ook. Hij moest gokken, want ze weten toch niet wat de andere groep heeft gedaan. Oh nee, dat is een goeie. Maar ik denk dat hij daardoor misschien toch wel in het spel is gebleven. Stel, Jurre is dan de mol. Of hij heeft al 15 vragen op de juiste mol ingevuld vanaf het begin af aan. Oh ja, ja. Ja, dat is ook nog wel een goeie. Ja. Oh ja, dat telt natuurlijk ook veel meer mee. En ik denk ook dat Soy een beetje daar niet over denkt. Omdat ze als eerste twee waren ze klaar en ze gaan allebei met elkaar in de auto zitten. Soy had dan toch makkelijk in die andere auto kunnen gaan zitten. Ja, oké, dat is ook wel weer zo. Ja. En wat ik nog wil aanvullen, waarom Daniel veel geld verdient, is als je goed naar de mollicitatie luistert, zegt hij het ook. Ik ga overkomen als een fanatiek kandidaat. Ik ga geld verdienen. Dat lijkt dat ik geld in de pot breng, maar uiteindelijk heel voorzichtig op de achtergrond ga liggen mollen. En dat is precies letterlijk wat hij zegt. Ga het nog een keer terugkijken. En dat is precies wat je ziet aan die Daniel die we nu zien. Iedereen zegt hij verdient zoveel geld, maar het is totaal niet waar. Want weet je wat ik gewoon jammer vind aan vallende money schema? Stel, iemand is de mol. Wat ik dan zou berekenen, stel Jurre is de mol. Dan ook de negatieve bedragen meerekenen wat hij wel eruit heeft kunnen spelen. En zo moet je dat per kandidaat dan afgaan. En dan denk ik dat je een heel ander soort schema hebt als wat je nu hebt. En dat is wat eigenlijk Daniel nu zegt. Het lijkt of dat ik veel geld in de pot speel, maar uiteindelijk heeft hij er heel veel uitgehaald. Want de pot is echt enorm laag. Ja, dat is wel zo inderdaad. Ja. Ja. En daar denk ik... daar denk ik hoeveel geld iemand van verdient. Ik verstond het niet. Wat zei je? Misschien ook kijken naar hoeveel geld mensen niet hebben verdiend in plaats van wel hebben verdiend. Ja. Ja. Een anti-follow the money. En bijvoorbeeld ook bij die geldkoppeltjes, hè? Iedereen zegt Daniel heeft 2.500 euro verdiend. Maar stel hij heeft Renomi buitenspel gezet. Stel hij is dat is heel slim. Dan heeft hij 2.400 euro gezorgd, hè? Want Renomi gaat sowieso voor het geld. Dat weet je. Renomi is een geldwolf. Klopt. Dus die gaat daarvoor. Dus dan had hij 2.400 euro buitenspel gezet. Dus dan heeft hij maar 100 euro in de pot gebracht. Plus hij weet, Anke is boos om die joker. Dus die gaat sowieso die joker pakken. Wederom dat geld uit de pot gespeeld. Dan moet je zo'n sommetje maken. Wat heeft hij dan uiteindelijk verdiend? Helemaal niks. Maar dan komt mijn twijfel weer. Oh. Maar dan komt mijn twijfel weer. Je zie je? Daniel was al aanwezig, joh. De microfoon ging gewoon weg, joh. Hij ging jou gewoon zijn. Hij ging weglopen. Nee, maar... Nee, maar zeg jouw twijfel, Tim. Ja, nou, Jurre, die beïnvloedt daar dan ook Anke. Ja. Om ja. voor een joker te gaan, waardoor er ook weer geld uit de pot gaat. Ja. En daar zit dan mijn twijfel. En hij zorgt met Daniel, ook met Daniel, ook voor dat Renomi niet mee kon doen. Al zegt Daniel, geeft Daniel de morsecode door. Daar heb ik één antwoord voor. Hij zegt kort, lang, enter. Tim, ga hierover nadenken. Jurre, jij zei het net zelf, zit op Daniel. Wat gaat Jurre doen bij Anke op dat moment? Als hij nou ermee bemoeit en Anke aanstuurt om voor de anderen te gaan. Dan wil die verwarring zaaien in Anke's hoofd als kandidaat zijnde. Zodat zij niet op de juiste mol zit. En dan is dit natuurlijk ideaal. Plus Jurre vindt een joker gewoon geweldig. Dus het is dubbelop bij hem. Dus hij kan dat ook gedaan hebben als kandidaat. Door gewoon Anke een beetje op een dwaalspoor te zetten. En dat verwacht ik zelf. Hij heeft gewoon veel geluk. Ja, kan. Dat hij de Niels is. Het zou zomaar kunnen. Niels, ja. Maar ik vind dat hij daar echt... Je kan het van twee kanten bekijken. Stel, hij is de mol. Heeft hij het natuurlijk briljant gespeeld. Maar ook, hij kan het als kandidaat om verwarring te zijn bij Anke. Heftig weer dit gesprek. Ja. Ja, nee Tim, ik zit alleen maar mee te denken. Omdat het ook, je kan het van twee kanten bekijken. Kijk, en ik weet ook, ik kan ook echt miszitten... En dat Jurre daar wel gewoon een ideale molactie heeft gedaan. Want ik vind de laatste tijd doet Jurre wel echt verdachte dingen. Maar misschien heeft hij wel echt zekerheid. Hè? Wat we net in het begin zeiden van de podcast. Dat hij echt weet wie de mol is. Ja, dan doet geld er niet meer toe. Dan wil je winnen. Klopt, klopt. Ja. Hadden we nog een deelopdracht? Nee. Ja, de tweede keer de kist. Maar was het, ja...
Ja. Oh ja, die kisten weer. Ja. Daarin valt op dat Jurre een stapje terug doet. En ja. Daniel zegt uiteindelijk maar van, goh, neem jij die kist maar. Alleen vond ik het toch ook raar dat Daniel wel dan de eerste keer wil die het wel met steenpapier schaar. Maar waarom zou je als mol de eerste ronde al een stoel willen? Aan de ene kant, de anderen worden dan ook benieuwd wat erin zit. En die willen dan zelf waarschijnlijk ook dat kopen. Ja. Omdat maar... heel slim schaar deed. En schaar is de minste waar je het mee kan winnen. De vuist en, is het meeste waar je mee kan winnen. Dus wetenschappelijk is het zo dat de vrouw begint met een schaar en de man begint altijd met steen. Het is heel gek. Het klinkt heel gek, maar het is zo. Ja. Ja, het is echt waar wat Tim nou zegt. Met steen, ja. Ja. Nee, het is echt waar, want niemand doet bijna op papier. Zo. Een schaar heeft dus eigenlijk alleen maar de mogelijkheid om papier te pakken. Ja. Dus hij wist dit van tevoren. Hij is natuurlijk kansberekening, hè. Technisch is hij misschien wel één van de betere kandidaten die we ooit hebben gehad. Klopt. En dat is die slimheid van hem. En ja, je ziet het. En dat is niet alleen naar Hinge kijken, gewoon zijn gedrag. Ook bepaalde opmerkingen. Hadden jullie dat ook gehoord? Dat hij zei, ja, maar Anke, ik ben voor het geld gegaan de vorige keer. Dus met andere woorden, jij moet het nou maar gewoon kiezen. En dan denk ik, oké, jij hebt dat dus weer met bewustzijn gedaan, om daar dus geld te pakken, om nu dus eigenlijk dat een beetje tegen de kandidaten te gebruiken. En dan kan je dat dubbelzinnig zien. Dat hij er eigenlijk vervelend vond dat hij geld had gepakt. Maar hij kan het wel weer tegen Anke gaan gebruiken. En dat maakt hem zo geniaal. Is wel zo. Ja. Als hij het is, is dat heel geniaal. Ja. En ja, ik kan ook missen. Dat is echt geniaal. Ik kan ook tuurlijk. Zitten. Maar het wordt voor mij ook spannend. Ja. Als we beide in de finale komen, dan wordt het een goede vraag op wie ik ga stemmen. Maar Tim, blijf nou inzet op Daniel, jongen. Want echt... Ja. Jij gaat jezelf voor je kop slaan als jij nou de laatste punten op Jurre gaat zetten, denk ik. Ja, is ook zo. Ik wil gewoon wel blijven met mijn punten op één iemand. Maar qua gedachtes is dat heel lastig om te doen. Ja, maar dat snap ik wel. Maar ik denk dat je de app dan moet loszien van hetgene wat je denkt. Is ook zo. Maar dan heb je wel de max score. Wie weet. Want heb je de testvraag ook op hem ingevuld? Ja. Ja, dan zou ik blijven, man. Want nou te switchen, dat is hetzelfde als wat Max doet in principe. Want ik volg hem ook in de tijdlijn. Hij doet hetzelfde. Ook op Daniel? Ja, alles en op Daniel. Wie is de mooi in zijn ook, hè? Ja, wat zei je? Wie is de mooi in zijn zit ook op Daniel. Ja, klopt. En Siem niet, maar... Ja, Siem heeft geen punten meer. Dat is een gevalletje op zich, inderdaad. RMDM-TV, die doet het ook goed trouwens, hè, Sam? Is het trouwens keer... Dan gaat hij over naar Sander. En dan gaat hij over naar Nabil. En dan gaat hij weer naar Jurre. Dus ga de Jurre-tunnel uit. Dat is een signaal. En dat is als Guido. Guido zat toch ook op Nabil? Ja, klopt. Klopt. Maar hij heeft wel zijn ogen altijd opengehouden richting Jurre. Klopt. Alleen al had zijn punten volledig op Nabil gezet. Ja. Maar. Wat wil ik nou zeggen? Zou het trouwens kunnen dat in de allereerste opdracht met die eieren. Dat er in één ei een joker of een vrijstelling zou zitten? Dat zou wel... Bijvoorbeeld. Ja. Het zou wel... Ik vind het wel leuk bedacht, Tim. Ja. Nee, dat maar is eigenlijk ingestuurd door wordt iemand. Wordt dat ei toch eerder geplet? Ja. Maar dan het had zomaar kunnen. Maar ik denk nee. Ik denk het ook. Anders hadden ze het wel gevonden. Maar ik vind het wel heel erg leuk bedacht. Ik denk dat de makers hier totaal niet over na hebben gedacht. Dat ze daar die vrijstellingen ook in hadden kunnen stoppen. Of een joop bijvoorbeeld of zo. Ik vind het heel gek, want wanneer komt er nou eens een vrijstelling in het spel? Die is toch in het spel gekomen vandaag? Er zijn twee vrijstellingen uitgegaan, alleen je ziet ze niet. Als troef. Kijk, die zijn gehackt. Die zijn gehackt. Maar ik vind het zo dat er dit seizoen best wel weinig troeven zijn. Of dat je moet kiezen tussen geld of troeven. Dat is echt elke aflevering zo nu, toch? Ja, bijna elke aflevering is het zo dat ze moeten kiezen tussen geld en troeven. Maar denken jullie dat er nog een vrijstelling komt? Misschien een finale vrijstelling of zo? Misschien. Maar ja, dat ligt er maar net aan. Misschien dat er nog een finale vrijstelling komt, zoals in, ik weet niet. Met Niels. Die nog moet verdedigen. Toen Merel die pakte. In de... Het seizoen van Merel, geloof ik toch? Met die stokjes? Dat Niels met Jenga. Toen kreeg? Ja. Ja, Jenga. En die zat hem verstopt in die joker. Ja. Ja. Ja, dat was wel leuk. Ik had nog iets in mijn hoofd. Dat wilde ik ook nog zeggen. Maar ik weet het niet meer. Denk.
Denk even na. We gaan in ieder geval even verder. Wat was er daarna nog? Ja, de eliminatie. Ja, de test nog. Wat viel daaraan op? Soy die riep keihard nee toen het scherm werd laten zien van Nabil. Ja. Dus ja, hij... was dat Soy die... Oh, nee. Ja. Of was dat... Vonden jullie Anke niet heel erg zenuwachtig? Ja. Met de klopping in de keel? Klopt, Anke was wel heel erg zenuwachtig. Is ook logisch. Renomi was kalm, hè? Maar ja, die kan dan natuurlijk als de beste spelen. Ja. Ja. Ja, ja. En Soy vind ik gewoon... riep dat hij naast de mol zat en bleek dat het de mol niet was. Dat vind ik wel een hele gevaarlijke, ja. Ja, daarom. Dus dan gaat hij heel goed nadenken. Maar dan kun je ook kijken... Als Soy op Nabil zat, wie heeft er vaak bij Nabil in een groepje gezeten, bijvoorbeeld? Of wie heeft er veel met Soy gemeen? Jurre. En want dan wordt ook. Dan heeft hij ook jou in gezet. Denk bijvoorbeeld aan de fotoopdracht. Daar zat Jurre met Nabil en met Anke en Ranomi. Ja. En als Nabil dan vaak bij de mol zat en Soy zette op Nabil in, dan zet hij dus ook op de goede mol in. Ja. Het zou toch niet Soy zijn, hè, jongens? Nee. Maar gek, Soy of Daniel heeft dus nou ja. Dat rode scherm gehad aflevering via Nabil niet. Stond er portretten. In de afvaller. Met die portretten, ik ben, is Soy in het Spaans. Maar ja, waarom zou je... Ja, ze zijn wel gevaarlijk, hoor, die eens. Ja, maar waarom zou je iets achterzoeken, iets in de Spaanse taal, terwijl je in Zuid-Afrika bent? Ja, omdat het natuurlijk een land is waar 7 talen wordt gesproken, dus het zou zomaar kunnen. Maar ja, het is wel raar, want het is een Nederlandse kolonie het meeste. En bij de test op het begin van de aflevering had Ranomi, die had die vraag beantwoord over jokergeld of niks verdiend bij die opdracht van vorige week met die kistjes. Had Ranomi dus op niks verdiend, dat was dus Ranomi zelf of weet ik veel. En Soy en Nabil. Ja. Dus dan zat zij dus... op Soy en Nabil. En als Nabil dan is afgevallen... Ja, maar de montage verleidt ons ook, hè? Ja. Het kan ook zo zijn dat die vraag... niet Anke heeft ingevuld, maar Nabil. Ja. Bijvoorbeeld. Ja. Het maakt niet uit wie de testvraag invult. Ja. Ze hebben gewoon beelden van elke testvraag. Ze hebben gewoon heel het screenrecord bij iedere kandidaat. En dan kunnen ze kiezen wat ze erin gooien en wat niet. En even een bruggetje naar Niet de Mol. Hebben jullie Niet de Mol gezien? Nee. Nee. Daar is duidelijkheid geweest op wie zijn vrouwtje zat. Echt? Die zat Nabil, toch? Ja, volop Nabil. Ja. Wat deden de makers ons laten blijken? Dat ze ook Daniel zat. Ja, net zoals Sander. Juist. Ja. Dan ben ik nu benieuwd op wie Sander zat. Dat vond ik nog vreemd, Dinant. Waar was Sander? Sander die is, dat zei hij volgens mij ook in Niet de Mol, dat hij daarna is gaan reizen in Zuid-Afrika. Ja. Ah, hij is niet naar de afvallershotel gegaan. Nee, hij komt uiteindelijk komt hij wel terug, zei hij in Niet de Mol, maar... Oh, dat stukje heb ik even gemist. Ik heb wel het stukje gezien, ik denk dat ik iets anders aan het doen was. Hij komt terug in het spel? Nee. Ja, daar... Nee, dat is dan weer Ron. Oh ja, Ron. Ja, ook niet. Er komt nog een theateropdracht. Nou, ik heb hem al gespot hoor, tussen het koor. Ja, heb je hem gezien? Het koor in aflevering 1, ja. Hey, trouwens iets anders. Hebben jullie Bad eentje gespot? Nee. Nee. Jawel. Nee. Ja, in mollenstreken, Darkwing Duck shirt van een man. Nee. Nee, heel eerlijk. Ja, echt. Ik ga deze even uitleggen, man. Vanaf aflevering 4 is de opdracht op het water geweest met het Bad eentje. Aflevering 4 was het Bad eentje dus nog in beeld. Aflevering 5 zie je de intro van Wie is de Mol, zie je niet meer de Wie is de Mol app, zie je het Bad eentje van aflevering 4 in de vijver. In aflevering 6 zie je hetzelfde shot. En we waren elke keer op zoek naar het Bad eentje, die konden we niet vinden in 5 en in 6. In 5 heeft dan Jurre dat shirt aan, wat lijkt op een eend. Dat is geen eend. In 6 zit geen eend, maar die eend zit in de intro. En die wijst dan naar Daniel. Want Aniek is afgevallen. Maar dat is wel het afleveringsshot van de vorige, van weglopen. Van de aflevering met weglopen. Ja, ja maar dat maakt toch niet uit. Het eentje zit in de aflevering. Is zo. Kijk, en heel veel mensen gaan zoeken. En dit is wel weer iets leuks waar Wie is de Mol van houdt, hoor. Je gaat in de aflevering liggen zoeken.
Terwijl hij eigenlijk gewoon in de intro zit. En hij zit ook in Mollenstreken. Ja, ik heb Mollenstreken nog niet gezien, jongens. Daar kijk ik meestal altijd pas morgen. Nou, Arjan, ik vind dat je het gewoon moet kijken. Maar wat heb ik gemist? Waar zat het papeentje? Ik heb hem nu ook nog niet gezien, de nieuwste. Maar in de vorige aflevering van Mollenstreken kwam er publiek bij Lavecci. Ja. En ik zat te kijken en ik dacht, huh? Waarom zit daar nou een man met een Darkwing Duck shirt aan? Darkwing Duck. Darkwing Duck is gewoon zo'n stripfiguur, zeg maar. Maar het is toch wel weer frappant dat het dan weer per se een eendje is. Darkwing? Dat lijkt wel op de Dark Web, man. Dark Web. Maar wat mij ook nog opviel hierbij. Lavecci zegt op een gegeven moment. Puntje zat in zijn eendje. Dat sluit het natuurlijk heel mooi aan, eendje. Ja, eentje, een elf. Ja. Ja. Elf werd er volgens mij ook gezegd, want dat had Danielle weer gevonden. Maar ja, ik denk niet dat we uit Mollenstreken iets moeten gaan leiden. Nee, dat denk ik ook niet. Maar het is wel weer leuk. Dat vind ik dan ook weer gevaarlijk, want volgens mij heeft Jura veel mollen. Iets wat je niet naar de mol gaat doen als avondlos zijn. Ja, maar ik denk dat Daniel ook iets aan het doen is nu. Ja, die is Dinant nou aan het hacken. Ja. En jullie willen allebei niet luisteren, mij hackt hij niet, snap je? Kijk, omdat hij gewoon weet van, nou Jan, jij bent goed bezig, je zit op de goede spoor. Laat jou met rust, praat gewoon over mij, jongen. Bijna carnaval. Ja, ook dat nog, aankomende vrijdag. Voor expres natuurlijk voor Daniels verjaardag, maar dat terzijde. Wat hebben we nog meer te bespreken? Oh ja. Over die eentje. 11-2. 11-2? Ja. Twee eentjes zijn in beeld. 11-2. 11 was in beeld. Eentje was in beeld. 11-2. Twee eentjes. De datum van Daniel van Lem. Zijn geboorte? Dat, ja, in één keer zat ik eraan te denken. Dat had Danielle naar mij toegestuurd. En ik vond die eigenlijk best wel sterk weer. Wederom. Maar Danielle is sowieso een hele grote zoeker. En die gelooft echt helemaal in de hacktheorie. Die is nog erger als ik. Maar ze vindt wel echt goede hints. Ze zit op het Wie is de Mol Forum. Klopt. Nou ja, ik kijk niet zo heel veel op het Wie is de Mol Forum. Dat vergeet ik steeds om daarop te kijken. Ik ook niet, maar ik krijg alles doorgestuurd van me. We zitten heel veel gesprekken met elkaar te voeren. Ja, ik krijg ook heel veel DM's de laatste tijd. Echt hele theorieën. Echt net zoals jij, zeg maar. Niet negatief of zo, maar gewoon... Ja, de aanhang die komt los, jongens. Ja. De hooligans. De mollejagers. Ja, joh. Ik heb ondertussen heel de dark web op mijn pagina zitten. Dan hebben we nog iets. Ja, je kan het verdacht vinden, je kan het niet verdacht vinden. Nou ja, in eerste instantie is het heel gek. Er is een foutje gemaakt bij het weekblad van Anke. Elle. Ja. Is dat zo? Ik snapte die niet. Lekker zo. Ik ga hem heel even pakken. Je had hem te vroeg gekregen, toch? Ja, hij had hem volgens mij te vroeg gekregen. Hij kwam volgens mij dinsdag pas uit. En hij had hem al. Nou, ben ik heel benieuwd. Hij kwam toch pas dinsdag uit. Dus eigenlijk voor gisteren. Nou ja, voor de podcastluisteraars. Jullie kunnen hem niet zien. Ja, dit is natuurlijk ook weer fijn. Dat is die foto, die er vandaag los is gelaten. Ja, kijk. Hey. Nee, dan kun je het nog niet zien. Nou, dan maar zo. Zie je dat? Mhm. Is die vandaag losgelaten? Ja. Kijk naar de stories. Ja. Vandaag? Ja, vandaag. Door mij. Kom door mij. Wieso, wat heb jij nou weer gedaan? Ja, ik ga het uitleggen. In ieder geval voor de podcast luisteraars. Ik laat nu de cover zien van het L weekblad nummer 1. Anke heeft die gesigneerd. Dat is natuurlijk echt vet dat Anke hem heeft gesigneerd. Maar wat mij hierin opvalt is dat er natuurlijk interviews in staan. De quote van Daniel is dat hij de controle moet loslaten. En de quote van Jurre is dat hij sluwer en valser is dan dat hij eerst dacht. Arjan zit even te denken. Huh?
In ieder geval, ik had dus in mijn video... ik had het op mijn story gezet, dat ik hem binnen had. Ja. Toen had ik Anke en El getagd, zeg maar. Dat is wel logisch. Ik schrok me helemaal het apenzuur. Anke, die spamde me vol met berichten. En El ook. Van, kan je misschien de cover offline halen? 63 mensen hadden het al gezien toen, maar maakt niet uit. Dus ik dacht, oké, ik reageer netjes, ik haal het eraf. Toen dacht ik later, waarom eigenlijk? Dus toen heb ik het besproken in mijn video. En dan vind ik het heel grappig dat nu die cover ook online komt op de Instagram stories. Wat heb jij een opschudding veroorzaakt dit seizoen, man, Tim? Het is echt een heftig seizoen. Het begint al met die link die je hebt gestuurd. Ja. En je gaat gewoon door. De silhouetten heb je gekregen van iemand en nu heb je al dat... Zou ik jullie wat zeggen? Zou ik jullie eens deze wat... Deze mannen, hè? Jezus. Maar zou ik jullie... Hij is van iedereen aan het hacken, net zoals Daniel. Ja, en dan nog niet snappen dat Daniel de Mol is. Ja. En nog zeggen dat Jurrit is. Dat snap ik ook kort, Tim, ik ook. ik zeg niet dat Jurrit is. Ja. Ik zeg ook niet dat Daniel... beginnen een beetje twijfels te komen. Nou, die is al heel de tijd. Maar denk je niet eerder dat het gewoon Ellen, die vond dat gewoon zuur dat jij het eerder liet uitlekken omdat hun daar gewoon heel veel geld tegenaan gooien? Ja, maar ja, het is wel een foutje die zij hebben gemaakt. Ja, want hoe ben jij op die cover gekomen dan? Op die cover? Die heb ik gewoon binnengekregen via de post. Eerder verstuurd. Ik heb gewoon het tijdschrift eerder gekregen dan iedereen. Iedereen krijgt het pas dinsdag en ik heb hem al. Maar dan heeft toch Ellen zelf een fout gemaakt? Ja. Ja. Of heeft Anke die persoonlijk naar jou toegestuurd? Nee. Nee, ze heeft hem gesigneerd. Maar dat is allemaal via het productiebedrijf, denk ik, van El. Ja, maar dan heeft Ellen waarschijnlijk eerder naar Anke gegeven. Anke die heeft hem gesigneerd voor jou. Anke heeft hem dan weer doorgestuurd. En dan is hij waarschijnlijk iets te vroeg losgelaten. Dus dan heeft Anke misschien een foutje gemaakt. Dat kan. Maar ik denk niet dat Anke dat zelf regelt. Persoonlijk. Ze is hoofdredacteur in principe. Ja, oké, dat wel. Ach ja, weet je. Het is in ieder geval... Vaak foutje in ieder geval. Net zoals in Wie is de Mol. Ja, en ik heb ook in die video gezegd... In Wie is de Molland zijn foutjes maken hele dure fouten. Ja. Vooral dit seizoen met alle foutjes. Het feit ook dat... Het kan zelfs zo... Dat wilde ik nog zeggen. Die link die ik had gestuurd toen, hè? Aha. Wat nou, toen die link werd geopend... En ik het post maakte met het land is bekend. Wat nou als de makers toen in crazy stijl een hotel moesten vinden voor het afvallershotel? Dat ze dat van tevoren nog niet bedacht hadden, maar door mij dat er dan ineens een afvallershotel moest komen. Nou, ik denk niet dat dat door jou is gekomen. Nee? Nee, omdat we het vorig jaar wel heel erg goed bevallen zijn in het afvallershotel. We hebben maar de helft gehoord, maar als ik nou Nabil weer hoorde in de Niet de Mol... Ja. Ze hebben alleen maar gelachen. Ze hebben alleen maar gelachen. Ze hebben echt heel veel lol gehad. Het is wel duurder. Ja. Voor de makers. Ja, en nou we het even over foutjes hebben. Mag ik even een bruggetje slaan? Ja, ik heb er niemand meer over gehoord. Nabil met de telefoon nu, met die 1401. Nabil is wederom afgevallen. Ja. Op wie ga... Hey, het zijn wel een beetje veel foutjes nu, hè? Waar ga je aan denken dan, hè? Zeg jij het eens een keer, Tim. Wat denk je aan? Wat denk je aan? Wat is het? Nou, het zou kunnen... Dat is vertellen, jongen. Ja. Het is wel lastig, eigenlijk. Wat deed jij nou aan het begin van het seizoen? Waar was jij mee bezig? Ja. Waar leek het al op? Ja. Ik denk hacken. Ja, zie je? Die makers die hebben gewoon jouw bericht gelezen. Die dachten, oh, wacht eens even. Toch maar Daniel de Mol maken. Toch maar Daniel. Doen we er allemaal foutjes in? Ja, maar ik snap het molboekje snap ik nog steeds niet. Nou ja, dat vind ik echt best wel... Daar vind ik echt dat daar echt duidelijkheid in moet komen. Na het ja, dat zou slordig zijn. Trouwens, ik vind trouwens dat dit seizoen heel veel foutjes zijn. En niet alleen het molboekje, maar ook dat er geen Vendag is. Dat er geen vrijstelling in beeld schijnt. Dat soort dingen. Vendag is gehackt. De Vendag is gehackt. Nee, jongens, sorry jongens. Dit sloeg een beetje door. Het is wel echt zo jammer. Ja, dat vind ik ook. Ben ik helemaal met jou eens. Want er is wel een Junior Song Festival, Vendag. Maar wie weet gaat het nog komen.
Er is een Junior Songfestival fandag. Echt? Maar geen Wie is de Mol fandag. Zullen we daar dan met z'n drieën heen gaan? De Junior Songfestival. Ja, daar hè. Gaan jullie maar met z'n tweeën. Nee, ik twijfel nog om naar die Tunnelvisie podcast ding te gaan. Ja, ik heb al een kaartje. Weet ik, maar ik twijfel. Hoezo twijfel je? Ja, ik weet niet. Ik heb wel een paar leuke vragen voor Sam. Ja, wat dan? Ja, dat ga ik nou nog niet beklappen. Oh, oh ja. Dan kan hij zich voorbereiden. Trouwens, Trust Nobody heeft me nog steeds niet gebeld. Echt niet? Nee. Flauw, man. Ja, heel flauw. Heel flauw. Ze hebben jou wel genoemd, hè? In principe, ja. Dat ze jou gingen bellen. Klopt. Ook maar niet... kan nog aan... nee. Het kan nog. Precies. We gaan het zien. Wie weet, wie weet. Ach ja. Hebben we nog iets te bespreken? Ik zit te denken welke hints we nog niet hebben gehad. Oh ja, met het hartje en het A die Zoey op zijn shirt had. Oh ja. En een harte A's. Harte. Pokerface. Poker. Dat vond ik wel sterk die mee gevonden was, dus toen dacht ik weer, nee, Zoey is het niet, Aran. Blijf er al in je hoofd, Zoey is het niet. Het is, ik vind het altijd zo knap hoe de makers dat doen, hè, eigenlijk. Ja, zeker is dat knap, want... De titels Daniel... op iedereen slaan. Ja, maar... en die molgebaren dan, mensen. Ja. Kom op, man. Iedereen heeft wel een molgebaar gedaan, toch? Kijk, Anke, die was over Aniek in het begin. Dat was echt gewoon een duidelijke molgebaar. Ja. En dan zag je naderhand, zag je Daniel dan die knik maken. Maar je hebt zoveel kandidaat... emmen. Ik denk dat elke kandidaat op dit moment... elke kandidaat op dit moment gewoon zich als mol voordoet. Ja. Ja. Elke kandidaat. Maakt niet uit hoe. De makers profiteren hier zoveel van. Ja. Maar ook, bijvoorbeeld dat Daniel dat ei niet zag. Het kan aan de ene kant een molactie zijn, maar het kan ook dat hij weet dat Anke op hem zit. En dat hij doet alsof hij het niet ziet. Waardoor Anke hem nog meer gaat verdenken als hij kandidaat zijn is. Slim. Ja. Omgekeerde psychologie. God, dat is next level C, man. Nee, maar serieus, maar mensen, even nog iets anders, hè. We gaan de mol niet meer vinden met hints, man. Nee. We gaan de mol vinden met gedrag, bepaalde uitspraken, ja. In de indeling van groepen, wat hij doet. En ik denk hoe je daar achter wil komen, dat is het advies aan iedere beloofd die nog de mol wil vinden. Blijf afleveringen terugkijken. Blijf gewoon kijken, wat doet de mol op dat moment? Wat is zijn gedrag? Welke positie? Wat reageert hij? En dan denk ik dat we de mol makkelijker kunnen vinden met z'n allen. Precies. En daarom was die opdracht met koffietjes was ook best wel belangrijk erin. Maar jij zegt dat Anke de mol is. Jij zegt dat dat belangrijk is, hè? Waarom heeft Anke daar dan geen geld uit de pot gespeeld? Terwijl ze de kans had. Ja, dat vind ik ook raar. Maar ja, daarom heb ik Anke eigenlijk afgeschreven. Vanwege die opdracht, want ze had gewoon Aniek, ook al was het maar 500 euro, gewoon een kistje van 500 euro kunnen geven in principe. Vertrouwen. Maar ze heeft dat er uiteindelijk wel weer uitgespeeld om voor je een joke te kiezen en niet voor geld. Maar waarom moet ze vertrouwen verdienen als ze al vertrouwd wordt? Ben ik meesterschap? Ja. Ja. Ja, niks gekomen. Ik ben het meeste moet doen. Ik denk echt dat je uit de angst moet stappen. Ja, dat is wel mijn advies naar jou, Dinant. Blijf in de Jurentunnel dan, als je dan ergens voor kiest. Maar ga die Anke-tunnel uit. Want Anke is het niet. Oké, ik ga nu even iets zeggen. Dan moet jullie komt het. Of jullie ermee eens zijn of niet. Als er iets of iemand met het penningmeesterschap een voordeel gaat krijgen of een sleutelpositie... Dan is Jurre de Mol. Nee. Weet je waarom? Hij wilde heel graag bij Link meester zijn. Hij wilde zo... dat ook al half aanpakken van Rick. En Rick reageerde daar ook al op. Ja, Rick die reageerde letterlijk op Jurre. Ja. Hij reageerde op Jurre. Dat was de aanpak in de kerk, was dat. Ja, in de kerk. Dus als er iets is met een sleutelpositie en een penningmeester... Dan weet ik, dan is het Jurre. Dan ben ik overgehaald en dan is het toch net zo. Ja, je kan ook juist... Maar aan de andere kant, je weet ook wel dat mensen willen wisselen. En als je dan al
penningmeester wil worden. En het komt in die twee afleveringen is dat dan nog niet geweest. Ja, ik denk dan dat je juist iets later penningmeester zou willen worden. Ja, oké. Okay. Trouwens, wat mij ook nog even opvalt, hè. Zoals we al weten, staan er teksten op het molgeld. Ik heb er nog niemand over gehoord. Alleen ik. Ja, klopt. Ik vind het. Ik snap het niet. Ik wel. Ja? Ja, vorig jaar zat er al een hint op molgeld, dus ik ga daar niet naar kijken. Het zijn dwaalspoor. Nou ja, maar er staan, hoe heet het? Ik bedoel meer, er staat Afrikaanse tekst op. Ja, maar ik denk dat het toch een dwaalspoor is. Dus ja, ook al zou je daarnaar zoeken, dan is het niet wat naar de mol gaat wijzen. Omdat er vorig jaar al een hint, gewoon een dikke hint, op het molgeld stond. Dus gaan ze niet nog een jaar achter elkaar doen, Tim. Dat weet jij ook. Dat zijn meestal de dwaalhints, om jou weer te laten afdwalen. Niets is wat het lijkt. Of iets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt. Nee, je hebt helemaal gelijk hoor, Tim. En ik vind het heel creatief dat je ermee omgaat. Maar jij weet zelf ook, de makers die zijn wel slimmer dan wat. Is ook zo. Ja. Maar de tekst zegt in ieder geval iets over een fotowedstrijd. En Soy heeft meegedaan aan het perfecte plaatje. Oh yes, gelukkig wordt Soy genoemd. Begin ik weer afstrepen. Sorry hoor. Sorry. Arjan zit gewoon zo de video. Er zit gewoon al die video's zo te kijken met... Oh yes, hij wordt genoemd. Hij is het niet. Ja, yes. Ja. Ja. Dan heb ik dan weer bij elke video die ik van Daniel zie. Nee. Ja, maar dat weet ik van jou, Dinan. Ach ja. Maar het hij is wel meer hij omdat... Vorige aflevering hadden... Sorry, ga maar. Ik vind het aan de ene kant heel veel moloten zitten op hem. Dus dat vind ik dan, als hij de mol is, vind ik dat weer jammer. Maar in Nederland wordt hij dan weer niet zoveel verdacht. Volgens mij op nummer 3. Met 20% of zo. Veel meloten zitten op, Daniel? Ja, volgens mij wel. Dat valt wel mee, hoor. Ik hoor meer de naam Jurre. Ja. Maar ik denk... Ja, dat is heel lastig. Ja. Daniel is nou gestegen. Nu staat hij in het midden trouwens, hè, jongens, weer. Dat ja, vond ik klopt, ook ja. Iets moois. Halverwege de aflevering staat hij in het midden. Dus nog met 5 kandidaten eraf. 5 zijn er over. Staat hij weer in het midden. En bij 10 stond hij ook in het midden. Ja. De mol in ons midden. De mol. Dan heb je weer René in. Maar dat hebben ze bij René hebben ze dat gedaan. Bij Evron hebben ze dat gedaan. Zouden ze dat echt 3 keer achter elkaar doen? Ik denk zelf dat de hints van deze seizoenen allemaal veel minder gaan worden. Ja. Dat we zitten het worden te kijken gewoon, met... Ja, dan zitten we te kijken van... Oh, is het dit? Dat hadden we echt al gewoon al gelijk door. Ja. Want er wordt zoveel gevonden. Ja, ze hebben er heel veel in gedaan. Ze hebben er en dan denken heel we, veel in gedaan. Ja, dan denken we, moeten we iets verder zoeken? Nee, dat hoeft niet eens, want je hebt het eigenlijk al gevonden. Maar eigenlijk gaat het waarschijnlijk vrij logisch zijn, maar omdat je doorzoekt, gaat het naar andere kandidaten leiden. En dat willen ze. Klopt. Ja. Al, ja, ik heb nog even die afleveringstitels. Die leiden echt allemaal sprekend, maar ook echt heel goed naar Jurre toe te leiden. En naar Daniel is dat iets lastiger. Wordt dat ietsjes lastiger. Leg uit dan, dat het iets lastiger is. Dat is persoonlijk, hè? Dat is persoonlijk. Ik wou net zeggen, waar ga jij mijn tunnel aanvallen, Tim? Nee, dan moet ik die poster even bijpakken van Jurre. Oh ja, die met afleveringstitels. Ja. Mocht je trouwens meer van dit soort hints en theorieën willen... Nou, in de tussentijd dat Tim aan het zoeken is, wil ik even tegen jullie zeggen... Alle hints die wijzen gewoon naar Daniel met de titels, die zijn gewoon voorop. Nee. Oké, hier, titel Jurre. Verbinding. Aflevering 1. Jurre maakt de juiste verbinding tussen de kisten, waardoor er geld wordt verdiend. Dan gaan we naar Daniel. Verbinding. Daniel maakt de juiste verbinding tussen de kisten, maar verdient geen geld. Die is slecht, man. Ik heb een veel betere gevonden. Welke dan? Daniel maakt verbinding in de lieden met aflevering 1. Oh. Of verbinding met wifi, verbinding, hacken, verbinding. Ja. Nee, die vind ik slecht. Die vind ik slecht, want dat is iets wat je buiten het programma met hacken vindt. Ja, dat klopt.
Ja, maar dat was ook weer die 347 op de kist. Hè? Dat was ook weer bij. En wat ook een verbinding heeft, is dat Everon hetzelfde zegt als wat, ja, wat eigenlijk in de molestatie wordt besproken bij Daniel. Maar dat vind ik iets slechter. Ik vind die ene beter. Of kijk in verbinding, de leader. Verbinding met het stokje overdragen aan een nieuwe. Ja, nee, ook die is vergezocht. Klopt. Maar het is wel leuk. De titels zijn vergezocht, hè, mensen. Dus ja, maar daarom, kijk, dit bedoel ik dus. Er worden nu dus echt 4 hints naar dezelfde kandidaat worden er gevonden. Mm-hmm. En waarschijnlijk is het dan de meest simpele die er bestaat. Ja, en dan is het de eerste, denk ik, die ik noem. Maar niet een hele andere kandidaat. We maken het onszelf gewoon lastig, denk ik. Ja, klopt. Als molloot zijn. Maar aflevering 2, kunstgreep. Jurre maakt de foto's in de propshop op een verticale manier. Vind ik wel goed. Daniel kan je linken aan de muurschildering in de fotoopdracht die met binaire codes te maken heeft. En het manipuleren van Anke in het bondje. Ja. Die laatste wat is... ik dan weer wat minder vond aan die hint, want die schilderij met de binaire code, dat was geen foto die ze moesten maken. Dat was geen goede foto. Nee, klopt. Klopt. Dus daar, ja. En Daniel heeft daar niet zoveel mee gedaan, alleen Soy en Anke. En dan staat 0-10. Maar vind ik het toch raar dat die muurschildering, die fout, toch in de leader zit. Ja, dat is dan wel weer gek. Verbinding, hè? Nee hoor, dit is aflevering 2, kunstgreep, maat. Aflevering 3. Spelbreker. Daar heb ik er 2 voor Jurre, want die heb ik laatst gevonden. Jurre kiest samen met Daniel Soy er natuurlijk voor om voor 3 jokers te gaan. Ze verbreken de afspraak, spelbreker. Maar, heb ik nog een hele leuke gevonden. Jurre, die, nou, ze moeten zeg maar pikhouwelen, moesten het ijs breken, toch? Mm-hmm. Ja, Jurre die breekt het spel en die pakt het ijs met zijn handen. En breekt vervolgens met zijn handen het ijs in plaats van met de pikhouwelen. Ook spelbrekend. Ik vind hem leuk bedacht. Ja, leuk hè? Ja. En bij Daniel, spelbreker, Daniel... Deze is, opletten jongens, deze is sterk jongen. Daniel kiest samen met Jurre en Soy voor om voor 3 jokers te gaan. Ze verbreken de afspraak. Nee, Daniel vindt het kistje. Daniel oppert het als allereerst. Daniel vindt het kistje wat Sander en Nabil lieten staan. En heeft hij daarmee de spelbreker. Ja, dat ook inderdaad, ja. Ja, dat vind ik ook een goeie. Want ja, een mol die eigenlijk spel breekt. Want je wil eigenlijk als mol geen kistje vinden. Tenzij er jokers in zitten. Ja. Nou. En dat is ook weer zo'n opdracht. Dat je moet kiezen tussen jokers en geld. En niet gewoon dat die jokers ergens liggen. Want dat hadden ze hier best wel kunnen doen. Gewoon ergens in het ijs gewoon een jokertje of zo. Ben ik helemaal met jou eens, Tino. Ja. Klopt. Dat is toch echt wel jammer. Maar ja, dan heeft het einde geen nut meer. Nee, dat klopt. Dan kan iedereen een joker verdienen. Voor die opdracht is dat ook wel goed. Maar voor andere opdrachten is het toch wel te veel kiezen. Maar denken jullie werkelijk dat alle ijsblokken zijn gevonden dan? Het zou moest makkelijk nog kunnen dat er nog ergens ijsblokken hebben gelegen met een joker erin. Ooit iemand. Ja, dat op een plek heeft gelegen wat nog niemand heeft gekeken of zo. Zou kunnen. Ik denk dat we dat dan wel in shots hadden gezien. Ja, oké. Okay. Ja, dat vind ik wel een goeie wat je zegt. Want dit doen ze meestal vooraf, ja. Ja, je hebt gelijk. Oké. Okay. Aflevering 4. Weglopen. Niet weglopen, Arjan. Ik zie je weglopen. Ja, ik wou net gaan. Jurre loopt als enige weg bij Rick na de test. Na het maken van de test. Daniel is de enige die niet loopt, maar vliegt. Ja, in het vliegtuig, ja. Heb jij daar nog iets anders op te zeggen, Arjan? Nee, dit is gewoon perfect. Is perfect. Want ik maar vind kijk, deze persoon ook andere letterlijk over een weg. Over een weg lopen. Ja. Ja, Daniel is in de lucht en kan dus niet op de weg lopen. Ja. Nee, klopt. Zo moet je hem uitspreken. Want dan staan de 2 woorden achter elkaar. Alleen een beetje los moet je de 2 maken. Dan aflevering 5. Wat was aflevering 5? Oeh. Ja, wat is ja, jij hebt een boekje voor je neus. Een boekje voor mijn neus. Ja. Aflevering 5. Portretten. Oh ja, portretten. Ja, dankjewel. Jurre portretteert zichzelf aan Daniel en Ranomi. Door geel shirt en witte broek te zeggen. Terwijl niemand van de kerkgangers een geel shirt en een witte broek aan had. Mm-hmm. Daarnaast portretteert Jurre de schilder.
verkeerd door te zeggen, hij heeft een ruitjesbroek aan in plaats van een ruitjesshirt. Want hij heeft, de schilder had uiteindelijk een ruitjesshirt, ruitjesblouse aan en geen ruitjesbroek. Dus dat, hij zegt namelijk broek, ja. Dat heeft hij ook niet aan. En Daniel, ja, die... Dat is niet zo moeilijk, hè? Die portretteert alles. Ja. Staat geportretteerd als een priester. Dat ook, inderdaad. Hij is geportretteerd als priester, inderdaad. En priester komt heel de aflevering terug. Ja. En priester kan wederom verwijzen naar Roze. Roze kerk. Oh, zo ja. Voor het altaar, ego, altaar. Zo gaan we zo door. De Bijbel, waar Daniel alleen erin staat. Hij werd afgebeeld met een Bijbel, hè. En Daniel is de enige kandidaat die nu nog in het spel is, met de naam die in de Bijbel voorkomt. Oh ja, goeie. Dat is ook nog wel een goeie. Dan heb je ook nog... Wat heb je ook nog? Ik had ook nog iets in mijn hoofd. Heb je nog meer naar Jurre gevonden, joh, met portretteren? Nee, nee, dat niet per se. Oh ja, de porto's. Weten jullie nog het dol? Het doolhof. De doolhof. Zelf, ja. Ja? Ja, die doolhof opdracht, ja. Anke dat de porto uitviel. Ja, ja. Anke lacht natuurlijk keihard als Jurre in de trap zit, wil ik zeggen. In de val zit. Jurre, ja, die is natuurlijk heel slim. Die pakt gewoon Jurre al naar Biels opgehaalde geld en gaat af. En geeft dan vervolgens de control room de schuld, terwijl zij eigenlijk helemaal niks hebben gedaan. En de porto valt uit bij Nabil en Daniel. En Nabil is afgevallen en dan blijft dus eigenlijk alleen Daniel over die de porto uit heeft kunnen zetten. Oh, dat zeg jij best goed, hé. Daar had ik helemaal nog niet over nagedacht. Ja. Dan is het dus alleen nog maar Daniel die de porto uitgezet heeft kunnen worden. Maar... Waarom staat Dino stil trouwens? Of hij de porto... net zoals dat hij bij Anke deed met dat hij met geld laten liggen. Gewoon een slimme kandidaat. Nee, maar geen maar, hè. Want 100% hij stond uit. Want als Nabil die porto aanzet, hoor je dat geluidje van het opstartgeluidje. Klopt. Ja. Ja, dat is trouwens of wel. Daniel wil dat ze hem gaan verdenken. Of... En dat is dan ook weer met dat hij met Anke. Of het is een productiehint. Dat de productie per ongeluk als foutje heeft gedaan. Ja, dag, Remy, foutje weg. Zit me nou niet gek te maken met al die foutjes. Eerder dat dan wat Dinan zegt, dat hij verwarring probeert te zaaien, omdat hij al op de juiste mol zit. Hij weet dat Jurre de mol is, en dan wil hij een dwaalspoor leggen, zodat de verdenking naar hem toe trekt. Dat zou dan nog een optie kunnen zijn, en daarom vind ik Dinan wel sterk wat hij net zei. Het wordt in ieder geval een... heftige twee video's in de finale. Over het hele seizoen. Ja. Wie gaat er winnen van Jurre of Daniel? En ik denk ook dat heel veel mensen echt heel veel punten ook gaan verliezen in de komende afleveringen. Ah ja, aflevering 7, mensen. Het gelukkigste tal van onze Jurre. Zou het ongeluk gaan brengen? Zou het omgedraaide psychologie zijn? Ja. Wat nee. Omgekeerde, draaide, psychologie. Ja. Ja, maar dit hoef je maar één keer om te draaien. 7 staat voor geluk. Ja, maar dat weet ik. Staan bij Jurre? Dat weet ik. Maar als je dit omkeert, dan nog een keer omkeert. En dan vervolgens nog een keer omkeert, dan is het alsnog hetzelfde resultaat. Dan raak ik je nog wakker. Nou, dan komen we natuurlijk bij de vraag die iedereen natuurlijk nog niet weet. Arjan. Wie is de mol? Wie is de mol, ja. Ik denk dat ik toch ga... Ik zit ook even te twijfelen een klein beetje, maar... Nee, ik denk dat ik toch ga voor Daniel. Echt? Ja, echt. En ik heb geen bijmol. Geen bijmol? Zo. Nee, en de winnares wordt... Dat is mijn vermoeden. Iedereen zit ook op Ranomi, hè, tijdens de test. Mm-hmm. Ja. Dus dat maakt Ranomi easy win, is dat gewoon. En ik blijf jouw hint goed vinden die je hebt gevonden, Tim. Met die Olympische Spelen en die verbinding daarmee. Ranomi kan ook goed nog wel de mol zijn, hè? Even buiten. Jij had geen bijmol, Arjan. Ja, maar ik is niet dat ik erop inzet. Maar ik vind wel dat ze nog wel de beste positie heeft rondom als tweede bij mij. Jurre zou nog geen eens in mijn top 3 staan, bijvoorbeeld. Okay. Die
Eerder Anke. Wat hij dan weer zegt, iemand net. Klopt. Anke de twee dames. Wel een goede kunnen zijn, inderdaad. Maar waarom zou je ook lachen als iemand geen geld verdient? Waarom zou je daarom lachen? Maar ik snap het ook wel, want het was ook die opdracht sowieso wel. Aan de ene kant snap ik het, maar het is toch ook wel raar. Maar die toen Jura gepakt heeft, hij ging ook niet om het hoekje staan of zo. Hij ging gewoon open en bloot staan. Want hij kon nog om het hoekje. Misschien dat hij hem dan niet had gezien, waarschijnlijk wel. Ja, precies. Klopt. Misschien had dat hem gered. Dat had hem nog net iets fanatieker kunnen over laten komen. Dinant. Ja. Wie is niet de mol? Ja, daar heb ik je. Dat had je niet verwacht. Sorry, is het absoluut niet. Oeh, en Arjan, wie is niet jouw mol? Jurre en Sooi. Oeh, die streep je dus echt 100% af? Ja, ja. 100%, omdat ik Jurre de fanatieke kandidaat vind. Ik heb ook uitgelegd waarom, toen hij al binnenkwam als kandidaat, toen wist hij nog niet dat hij de mol was. Gaat er iets knagen als ik je zeg? We hebben het al over gehad over de Follow the Money. En dat het misschien niet heel erg goed betrouwbaar is. Maar Jurre die heeft zeg maar min 1912 euro verdiend. Ja, ja, doet hij goed, hè? Als hij de mol is. Ja. Hij zat net mollen, jongens. Ja, maar hij weet wie de mol is. Maar hij waarom, weet het. Waarom als kandidaat 1912 euro in de min? Ja, ik snap wat je heen wil, maar toch en Daniel, toch weer het meeste. Ja. Maar daar hebben we het net ook over gehad, daar zit ik gewoon tussen te twijfelen. Ja, dat had meer al ik snap jouw twijfel, maar denk gewoon even hoe Daniel, of hoe onze grote vriend Jurre binnenkwam. Ja. Gewoon als een clown. En hij is die clown. Ja. Hij is gewoon heerlijk om naar te kijken, jongens. Is gewoon wie die is. Mijn hart. Ja, ik geniet er echt van hem. Echt, ik wou dat iedereen zo was als dat Jurre was, laat ik het zo zeggen. Jurre is gewoon heerlijk, man. Ook hoe hij daar stond met die eieren, hoe hij doet, zijn reacties. Ook hoe hij in het restaurant zat met die reactie van een struisvogel. En dat ze zei, ja, dat is het neefje. Ja, ik hou van hem, man. Ik vind hem echt geweldig. Maar nu komen we bij de laatste vraag aan Dinant. Wie is... De afvaller van deze aflevering. Oh, afvaller, dat is leuk. Nee, wie is jou? Ik denk ik. Mijn mol is Jurre. En ik ga op nummer 2 Daniel zetten. En ik wil het niet, maar je kan er niet omheen. Ik heb precies andersom. Oh. Oeh. Ja. Maar je kan gewoon niet meer om Daniel heen. Maar het is aan de andere kant ook weer zoveel. Ik denk ja. Maar je kan er niet omheen. Nee, maar kijk, het ding is... Daniel zou een hele goede mol zijn, omdat hij gewoon mols is. Ja. En Jurre zou een hele goede mol zijn, omdat hij mol doet. Ja. Dat ben ik eens. Ja. Zeg je goed. Nou ja, in ieder geval bedankt dat jullie weer hier aanwezig waren. Maar besef wel, hè, Tim. Oh, daar gaat hij nou dadelijk, dat ik nou dadelijk de enige ben die het goed heeft dadelijk, hè, als Daniel het is. Klopt. Ongeacht dat je je punten in hebt gezet op Daniel. Ja, is ook zo. Besef wat je nou zegt, hè? Ja. Weet je het zeker? Yes. Besef je het echt? Ja? Maar ik zat op Daniel. Ja, maar okay. Je zet het nou... Je ging wisselen, zei je nou, toch? Nee. Oh. Nee, ik zei... Dinant die zei zo van... mijn tweede mol is Daniel en mijn eerste mol is Jurre. Ja. Dus toen zei ik precies andersom. Oh, ik greep je verkeerd dan. Maar je had het voor. Ik dan weer op je story geplaatst. Ik switch per direct naar Jurre. Oh, dit gaat heerlijk weer, jongens. Maar Tim, wie wordt de volgende afvaller? Ik gok Anke. Sorry. Nee, maar als Anke in een bondje met Daniel zit en Daniel is volgens Anke niet de mol, dan is Anke eruit. Maar dat is een verhaal voor volgende week. En dat niet alleen. Ik denk dat je gelijk hebt. Sorry, nog heel even. Ik denk dat je gelijk hebt, omdat Anke aardig verdacht is gemaakt deze aflevering. Ja. Nou, ja. Bedankt in ieder geval dat jullie er weer waren. Altijd. Ja, wel zeker. Ja. Geen spijt. Geen spijt, Arjan. Nee, mijn oogje is alleen een beetje dicht aan het vallen.
Die van mij die zit al de hele dag dicht. En wat zeggen we dan, jongens? Nee, niet goed. Daar waren we nog niet, Arjan. We waren nog niet bij het grandioze laatste woordje van de podcast. Oh. Dit was het dan voor deze week. Houdoe, nee. Heb ik volgende week wel gedaan, hè? Ja, weet ik. Ja, weet ik. Oké, dit was het dan voor deze week. Volg deze podcast zeker, zodat je elke week weer kan genieten van een nieuwe aflevering. Doe nou eens niet zo serieus, man. Nou, dus volgende week gewoon weer een nieuwe... Wow. Ik was nog niet klaar, Dinant. Nee, ja. Oh. Voor nu, bedankt voor het luisteren. En tot de volgende keer. Houdoe! Houdoe! Laters. Laters. Oh. We zijn nog niet klaar. Ja, oh, jawel. Meer van dit. Meer? Ga naar het YouTube-kanaal of het Instagram-account van WDM naar een streepje pro. Ook kun je voor extra eind. Kijk deze naar Mollenjagers of WDM 2023 eens op Instagram. Als je deze anderhalf uur lang durende podcast helemaal hebt afgeluisterd, respect. Laat het me vooral even weten via een DM op Instagram, want dan ben ik echt wel benieuwd. Krijg je van ons een koekje? Een koekje? Ja, van Arjan dan, hè? Ja. Jou wel. Ja hoor, zegt hij dan. Meer van dit? Check het YouTube-kanaal van Tim uitroepteken. Tim uitroepteken. En de Instagram-pagina's @WDM zonder streepje 2023 zonder streepje hints. Mollenjagers en WDM _ pro. Houdoe. Houdoe. Gaat hij weer met zijn houdoe. Ja, de mol komt uit Brabant, jongens. Houdoe.